Tegenwoordig wordt ongeveer 20% van data in de wereld opgeslagen via edge computing. En volgens Gartner zal dit cijfer tegen 2025 groeien tot 75%. Dat is slechts over een paar jaar. Maar eerlijk gezegd hebben veel mensen geen enkel idee wat dit werkelijk betekent. Nicola, kan jij dit misschien even uitleggen? Ja, dat kan. Je kan je data op 3 plekken neerzetten. Lokaal, bijvoorbeeld op een server of een harde schijf in de cloud, of een hybride van beide, wat we de edge noemen. De reden waarom het edge computing wordt genoemd, is omdat bedrijven hun gegevens daadwerkelijk aan de rand van het netwerk plaatsen, zo dicht mogelijk bij de gebruiker of de applicatie. Er is een enorm zakelijk potentieel voor IT-partners die dit vertalen naar performante applicaties. Ik begrijp het, maar veel klanten beginnen pas recent de mogelijkheden van cloud computing te ontdekken. Wat zijn volgens u de voordelen van edge computing ten opzichte van cloud-only applicaties? Edge computing heeft verschillende voordelen. Het kan bijvoorbeeld een oplossing zijn voor privacy-kwesties. Ook aspecten als bandbreedte en de hoeveelheid gegevensoverdrachten zijn van belang bij het kiezen van een plaats om je gegevens op te slaan. Lagere latency is zeker ook niet onbelangrijk, omdat dat betekent dat je sneller toegang hebt tot je gegevens, omdat deze letterlijk een kortere afstand moeten afleggen. Maar betekent dat edge computing beter is dan cloud computing? Nee, het gaat er niet om of een van de twee beter is, maar om te begrijpen wanneer we het een of het ander moeten gebruiken. Dit betekent dat we een combinatie van beide nodig hebben. De kritieke informatie moet aan de edge opgeslagen worden, terwijl de overige data in de cloud kan worden opgeslagen. De kunst is om te beslissen waar de gegevens op de meest efficiënte manier kunnen worden opgeslagen en verwerkt, afhankelijk van de latency en hoe kritisch de gegevens zijn voor het bedrijf. Bedankt Nicola. Het is duidelijk dat het belangrijk is om je klanten te begeleiden in deze reis. En Schneider Electric is hier ook om je daarbij te helpen.